De Frieske Muziekwieken bij Omroep Friesland. Op de radio draaien we alleen nog maar Frieske muziek. En kist ook weer stemmen voor de Frieske Top 100. En alle dagen geven we een paard met een Frieske artiest. Koest en kist die opjaan voor een huiskamerconcert op commadel.nl. Het is Jan Jelle Rinalda op een paard met Eddie Dijkstra. De huiskamertour begint bij Thea Tolen van Pingjum. Goedemorgen, kom maar in. Ik zong een liefdeslied voor mij. Een lied vol langs me en verlet, mijn hart springt op voor mij. Ik zong een liefdeslied. Thea vertelde Jan Jelle en Eddie dat ze een rot hier horen hier. Ik ben aan elke eeg ben ik opereren. Ik ben aan een rugtenknibbeler opereren en aan een tumor in mijn orenvoet. Dus het weer een spannend hier, maar ik we hebben bij de wal opklauteren en als dan weer dan donder ik er weer in. Dus, en hoe is het nou met jou dan? Ik ben nu volop aan het revalideren en eigenlijk gaat het nou veel beter. Ja, het gaat nou goed. Dan gaat de reis naar de familie Pals in Makkum. De band ben aardig muzikaal, maar ik hoop je dat ze dat keyboard gauw uitzetten. Ja, wij hebben muzikale men, dus wij hopen eigenlijk dat de band ik muzikaal worden. Dus dan moet je jong beginnen, hè? Mooi een keyboard. Marine hier van 2000, steeds is Friesland blad en blom. Ja, in het hier van 2000 binnen wij, even waarom binnen wij, even. Even waarom, ja, dat was die grootste hit in de Frieske Top 100. Maar ik zit in de auto en ik dacht, in het hier van 2018. Past dat net? Hier van 2018. Bringst hem op naar uit of net? Nee, ik breng hem net op Nijhuizen. Nee. Ik heb wel een nieuw project. En daar kan ik nog net vol verzissen, want dat is dan een verrassing. Maar dat hoop ik wel dat dat misschien een beetje plak krijgt in 2018. Maar het is allemaal maar afwaartje. De Eddie Dijkstra Express keurt toch het Frieske Loon naar Gaast. Daar winnen Tineke van Kalsbeek. Zou dit nog het telefoonnummer van Eddie Dijkstra wezen als het een boeken worst? Nee, net meer. Nee. Dat is al dat is een oud nummer eigenlijk al, hè? Nee, dat kan je nou gewoon stiefel op een website. Ja, wel even. Wat zei je? Nee, ik heb het even onder de beeld zitten. Oh. En Maaike Visser van der Baan is de Germa Herman 169 jaar oud. Maar ze wil je wel graag even bijwerzen. Mijn man zei dat over net, ik zei bij kinderen. Dan wetter, hier dan wetter, maar wetter ben ik vermoed. En was nog bij het slotconcert wezen van de muziekwieken bij Geert van Thun. Bij Iris Kroes, Johannes Riepma en Vangrail. Jou dan antwoord op de vraag: hoe heet het eerste album van Iris Kroes? Mail die antwoord naar bient@omroepfriesland.nl. Sjoch mooi weer, want dan ben we op een paard met Marcel Smit.